Kijk hier, ten eerste hier in Heine weer. Kijk hier, take me naar 3, dan ben je in Heine weer. 7785. Kijk hier, kijk hier. Saya hou hier stout kan saya compete sa meeste dat gewoon ik laat elkaar niet kijk hier. Aja na uni. Wacht man, kijk hier, Rudy is aan die skach man. Kijk hier, uni. Dat ik kan say bamai. Rudy is een niskach man. En je makan je moet je naar pracht dat je vida niks machtig. Als je stippen in blikken, zij vida niks. De week dat ik is de eten naar mag je moet je zelf man op pissen, zelf man op pissen. Nee, bago zelf man op pissen. Nee, bago zij komen eruit uit je moet je zien, zij is zo kastuk. En bravo van Rudy, wil aan man op een nerpot yo. Bravo Rudy, zij weet wie je zeker. En zij weet wie je zeker. En stippen in blikken, de next staat er nou vinden. Simple boys, simple boys, simple boys, simple boys. Kijk hier. Van wat we ze uit in compete. Ze weet de meeste oosters nog hier. Van het bambat of van plikken. Vraag ik een juist vlak dan fitness. Sam Rudy is op je mip. Kijk hier. Van wat we ze uit in compete. Sam de meeste is bambat nog hier. Kijk hier Pablo. Nog lang als je als je maar vat oor man. Right up. It's a bit of speak cause speak me the trick and I can see a bit and I can in a big click. Now 1 step, go 2 step. Now wow, ik sta er in 3 step. Als je eerste dan, en ze wit aan ons los en op binnen aan. Wat dan? Ons is binnen aan. En ze wit aan het dat je ze eerste dan. Now wow, als je eerste dan, oh wow. Als je eerste dan, stop and go. Als je eerste dan, en ze wit aan ons kan en yo. In Heine weer van die meeste ze kan